Even licht in de tent. Hoppa. Ho. Calimera. Luister. Pita. Wait a minute. I have something as well. Όχι μωρέ, κράτα το να πάτε εσείς. Να πάτε εσείς. Ένα. Εντάξει, ένα. Ένα, φτάνει, ένα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Κάνεις ωραία. Kwam net de eigenaresse weer allemaal. Oh, dit lijken net kleine. Ik weet niet wat het zijn, maar het lijken net kleine oliebolletjes. Ik denk dat het ook zijn. Kijk dan. Het zijn gewoon kleine oliebollen. Het zijn gewoon echt oliebollen. Oh, zijn warm. Ja, ze zijn zelfs nog warm. Oh, maar die rest ook. Dus zo gaat het een beetje op een dag. Dan maken wij iets en dan brengen we weer iets en dan krijgen we weer iets terug. En dan toch een beetje voor elkaar zorgen. En ze bakt echt superveel. Maar ook, ze houden hier wel heel erg van zoet. En vet. Maar wel lekker. En het is ook leuk om veel Griekse specialiteiten mee te maken. Maar goed, welkom bij een nieuwe vlog. Dat is wat ik wou zeggen, maar toen klopte ze op de deur. Ja, we gaan week 4 in. Van binnen zitten. En ik heb het een beetje lastig mee. Frank iets minder. Ik merk gewoon aan mijn lichaam en aan mijn, ja, doen en laten dat ik gewoon niet meer gemotiveerd ben en een beetje in bed blijf zitten. En ik kleed me wel aan, maar dan doe ik een joggingsbroek aan in plaats van een normale broek. Net heb ik een normale broek aan gedaan, maar. En dus we hebben afgesproken dat we meer actief bezig gaan zijn en meer een routine, nog meer een routine. Nee, nog meer. Zo'n goede routine hebben we ook niet. We hebben gewoon 's ochtends een routine waar we ons aan proberen te houden. Dus, nu ga ik een tosti maken. Het lijkt net of we alleen maar filmen als we hebben, als we eten hebben gemaakt, maar. We hebben een lekkere carrot cake gemaakt met frosting en al. Oh. Ik ben heel benieuwd hoe die gaat zijn. Wat gaan we doen? We gaan even dakje naar dat andere huisje. We gaan een dagje weg. Dagje eruit. We gaan daar even lekker de was draaien. Oh. Een beetje chillen. Ja. Andere plek. Buiten in de natuur. In natuur. Super lekker weer. Hier, zeg dus, maar.
We moeten nog eventjes foto's van buiten maken van het huis. Voor op de Airbnb site voor hun. Nou, nou ja, moet. Dat hebben we zelf aangeboden. Hebben we zelf aangeboden. Zo, het is altijd spannend. Dit hoekje. Ik heb ook echt hier aan de kant achter de bus aan. Oh, echt? Ja. Nou, zijn we weer. Dan doe je deur maar eens open. Oh, ze komen naar jouw kant. Heel welkom. We hebben een heel welkomstcomité. Hey. Hey. We zijn net helemaal lekker verwend door de mensen hier. We hebben lekker Griekse salade gehad. Zelfgemaakte raki. Is het lekker? Heel lekker. Really good. It's really good. En nu ga ik even wat foto's maken van de buitenkant van het huis. Je bent het voelen. Hard aan het werk. Hard aan het werk. Aardappelplanten. Werd ons net verteld. We zijn de hele tijd via de Google Translate app zijn we aan het communiceren. Dat is ook. Ik ga even verder slaan. Bye! Hou kruid, hond. Je lag lekker afgedekt. Opgedekt. Verstopt. Nou, dat was heel leuk. Ja. We gingen even met ze praten via Google Translate. Dus dan spraken wij iets in en dan kwam het er in het Grieks uit. En hun spraken iets in het Grieks in en dan kwam er in het Nederlands uit. Super leuk. In het begin snapten ze het niet zo goed. Maar op een gegeven moment hadden ze het door. En dan tikte die man Frank ook zo aan van ik wil even wat zeggen in je telefoon. Dus ja, dat is super leuk om... om eventjes met hun ook te communiceren, want voorheen communiceerden we bijna alleen maar met hun dochter via de Airbnb app, zeg maar. En dus dat was super leuk. En ja, dus blijkbaar hebben ze, gaat het land van generatie op generatie en daar verbouwen ze eigenlijk alles. Dus ik kreeg ook een lekkere salade met groenten van eigen land en feta maken ze zelf. Het is echt super lekker allemaal. Dus leuk om mee te maken. We hebben even foto's gemaakt. Dan gaan we in het andere huis nog even foto's maken. En we hebben nog foto's samen met hun gemaakt. Zullen jullie nog wel ergens voorbij zien komen. Het is echt super leuk om hun iets vaker te zien dan alleen goeiedag Calimera tegen elkaar te zeggen. Dus, ondanks dat je elkaar niet zo goed kan verstaan en soms een beetje lastig is om ook via die Translate app te communiceren, merk je wel aan elkaar dat wij heel dankbaar zijn dat we hun hebben en dat we in zo'n goed huis terecht zijn gekomen. En ik denk dat ze andersom ook heel dankbaar zijn dat wij überhaupt in dat huis zitten, anders hadden ze helemaal geen inkomsten gehad. Dus die man wil nu iedere dag een uur met mij gaan drinken. Ja, we kregen raki en dat is eigen gemaakte drank. Heftig wel, en we hadden alleen maar ontbijt gehad. En hij bleef maar doorschenken. Maar op een gegeven moment zei ik, nee, ik moet nog rijden. Dus toen snapte hij het wel. Ja. Toen zei hij, gaan we morgen weer verder. Nou, schrik je hè? Gaan we morgen verder. Ik ga een korte documentaire maken over de bakker.
zo'n beetje, creepy in zo'n klein dorp, maar gelukkig is de bakker maar 100 meter verderop. Dus ik heb er zin in. Ik laat hier nou even wat shots zien van wat ik heb gemaakt. Dus ik heb de honden ook al wakker gemaakt. Nou, laat dan. Zo, het is een paar uur later. Ik heb eigenlijk geen idee hoe laat het is. Maar ik heb een hele chille ochtend gehad. Nacht bij de bakker. Ik heb hier een zakje vers brood. Dus gaan we even lekker ontbijten. En ja, vanavond nog één keer terug. Om laatste shots te maken, dan is het klaar. Dat is super nice. Dus ja, ik laat wel weten als het klaar is. Ik ga aan het filmen. Ja. Oh. Hallo. Hoi. Nou, de zon schijnt. Eindelijk. Eindelijk. Na heel veel regen. We hebben weer zon. Zijn we lekker aan het wandelen. We wandelen nu, nou ja, iedere dag, sinds gisteren. Iedere dag. Daarvoor hebben we ook gewandeld. Maar toen hadden we de camera niet mee. Nee. Maar we hebben wel het geluk dat we in een dorp zitten. Dus we lopen nu echt in the middle of nowhere. En niemand die ons ziet. Zo, wat ze kan zien. We gaan hier steeds eerst een heel stuk omhoog en nu is het alleen maar naar beneden. En dan weer omhoog. En dan straks weer een stukje omhoog. Maar het is wel lekker om even weg te zijn van binnen. Ja. En morgen gaan we naar de boerderij van de bakker, toch? Als het goed is wel, ja. Gisteren die documentaire gefilmd. En oh, ik hou die camera hier een keer zo scheef. Ja, maar je bent zelf een beetje scheef. En morgen gaan we nog een interview opnemen. Die dan over de... Geen schildpadden? Nee. Die dan weer over de beelden heen komt. Een voor in deze tijd... Wel een week hebben gehad waar we veel hebben gedaan. Ja. We zijn naar de boerder of het stuk land van de eigenaren geweest. Frank heeft dan gefilmd bij de bakker. We hebben veel gewandeld. We proberen wel elke dag zo een uurtje te wandelen. Ja. Dus om ons ook gewoon een beetje uit te putten, want we merken dat we ook slecht slapen. Daardoor, omdat ons lichaam gewoon niet moe is. Dat is natuurlijk ook heel normaal. Dus ja. That's it. Best oké week. En wat dus heel grappig is, we liepen gisteren ook precies deze route. En toen kwamen we schildpadden tegen. Ja, ze heten geen schildpadden. Ik weet even niet hoe ze heten. Die dus in het bos leven. Jij hebt een filmpje gemaakt op je telefoon, toch? Ja. Ja, die kunnen we er wel in doen. Maar echt heel grappig om te zien. Shieldpads. En dus we hebben deze reis hebben we al dolfijnen gezien, flamingo's, schildpadden. Nou, of niet. Nog heel veel andere wilde dieren, maar
Dus daarvoor hoef je helemaal niet naar ver weg in staan. Nu gaan we eventjes deze weg naar beneden. Ik kan aan mijn voeten zien hoe stijl we naar beneden lopen. Superstijl. Want dat is kleine pasjes, anders dan glij je zo naar beneden. Oh. Ik denk dat hier skillpads zijn. Heel grappig, ik kan het gelijk horen. Je hoort het gelijk als je langs loopt. Nu is natuurlijk heel laag zitten. Nou, dat hebben we ook weer gezien. Doe die maar weer in de taas. Goedemiddag. Ik schrok er gewoon van. Dat je in één keer zo abrupt. Zo, we zijn weer een keer in de bus. Wij gaan namelijk. We moeten alleen maar die stickertjes. Even naar de boerderij van de bakker. Van de baker. Want ik moet nog een interview opnemen voor de documentary. Dus we gaan even kijken. Kieken bij de boer. Brommers kieken bij de boer. Daar is een mooi huisje. Ze hebben echt een heel mooi huisje. Eigenlijk een tiny house-achtig. Oh, hoe gaat het? Dus nee, geen kinderen en geen dieren bij de bus. Ze gaan er weer vandoor. Het was gezellig, eventjes het breken van het weekend. Even een ander uitzicht. We hebben weer iets lekkers gekregen. Natuurlijk hebben we weer iets lekkers gekregen, dus kunnen we weer morgen een paasontbijtje. Maar hier is dus volgende week pas Pasen. Wordt niet teruggezwaaid, maar het is goed. Anders doet hij je. Weinig zwaai. Dan gaan we weer. Zo. We zijn weer terug. Echt zo, allebei stilte. We zijn weer terug bij het huis. Zijn we thuis. En het is ook alweer zaterdag. Wat betekent dat... We de vlog af gaan sluiten. Dus bij deze. Zien jullie volgende week. Nou, dit is een beetje gek. Een beetje een raar einde. Twee dingen bezig. Oh, dat is niet goed. Oh, nou. Kun je dan voor je op slot? Nee. Nou, dan gaan we even hier het schoentje afsluiten. Ja, dan doen we het maar hier. Nou, tot... Bedankt voor het kijken. Vond je deze video nou leuk? Like en subscribe. Of zoiets. Hoeft niet, mag wel, zou leuk zijn. Ja. Nou, tot volgende week. Doei. Doei.